meesters van het Koninklijk Museum voor Schone Kunsten in Antwerpen. En het werk achter mij is De Val van de Opstandige Engelen, geschilderd door Frans Floris in 1554. Wat we hier zien, wat Frans Floris hier verbeeld heeft, is een episode uit de Openbaring van Johannes. Een strijd tussen goed en kwaad. En we zien bovenaan Sint Michael, de aanvoerder van het leger van engelen voor God, die een bende demonen verdrijft uit de hemel. Frans Floris was een 16e-eeuwse Antwerpse schilder. Hij is waarschijnlijk opgeleid door zijn vader en is daarna verder gaan studeren in Luik. Daarna is Floris naar Italië getrokken en bij zijn terugkomst heeft hij een atelier gevestigd in Antwerpen. Dat is uitgegroeid tot een van de meest succesvolle grote ateliers van zijn tijd. Nog belangrijk binnen de context van die Antwerpse kunstgeschiedenis is dat Floris eigenlijk in vele opzichten een voorafschaduwing was van Peter Paul Rubens. Net als Rubens heeft hij een groot atelier, een groot gebouw waar veel mensen werkzaam waren. En net als Rubens specialiseert hij zich in monumentale schilderkunst. Het hele werk, het hele picturale vlak wordt ingenomen door die strijdende lichamen. Wat het werk vooral plezierig maakt om naar te kijken zijn die monsterlijke wezens in het onderste registers. En die getuigen toch van een enorme fantasie en verbeeldingskracht. En zoals die man daar met zijn slangenhaar, speciaal gevormde tepels. We zien iemand met een zwijnenhoofd of een geitenhoofd. Een lust voor het oog. Dit werk is gemaakt voor het gilde van de Schermers. En de Schermers, dat was een van de 6 schuttersgilden in Antwerpen. En de schuttersgildes die stonden in voor ordehandhaving. De leden daarvan waren hoofdzakelijk mensen van gegoede klasse. Die waren heel veel bezig met prestige. Als er een processie was in Antwerpen, dan liepen de schuttersgilden voorop in de meest bonte kleuren. En in de Onze Lieve Vrouwenkathedraal, daar hadden zij hun altaarstukken op de meest zichtbare plaatsen. En ze lieten die schilderen door de belangrijkste kunstenaars. De datum leest 1554. En nu, niet veel later is er dat rampjaar voor de Antwerpse kunst, namelijk 1566, de Beeldenstorm. We weten van de Colveniers dat ze die nacht de opdracht hebben gekregen van de burgemeester van Antwerpen om niet naar de kathedraal te gaan. We weten van een getuigenis van een knaap van de Colveniers dat hij die nacht wel de kerk is binnengegaan. Niet om de stormers tegen te houden, maar om de wacht te houden bij hun eigen altaarstuk. En het document leest dat als de zon opkwam en de stormers waren weg, hebben ze het altaarstuk in veiligheid gebracht bij het stadhuis. En waarschijnlijk heeft het altaarstuk van de Schermers een gelijkaardig lot gekend. In de periode na de Beeldenstorm is er even vrijheid van religie in Antwerpen en bewaren de Schermers het werk in hun gildekwartier. Wanneer even later Alva komt en terug de katholieke Spaanse gezag in Antwerpen installeert, zetten de Schermers hun altaarstuk gewoon opnieuw in de kathedraal. Even later is er de Spaanse furie en roept Antwerpen zichzelf uit tot een Calvinistische republiek. En komt er een bevel vanuit het stadsbestuur om alle katholieke kunst te verkopen. De Schermers die gehoorzamen niet. Wat doen zij in de plaats daarvan? Ze brengen het werk opnieuw naar hun gildekwartier. En wanneer dan in 1585 Farnese komt en de Spaanse troepen Antwerpen opnieuw innemen, komt er opnieuw een bevel om de kerken te vullen. En wat doen de Schermers? Ze halen hun altaarstuk voor de tweede keer van hun gildekamer en installeren het opnieuw op hun altaar. Dus na die turbulente 16e eeuw is het werk eigenlijk in de kathedraal gebleven tot het eind van de 18e eeuw, wanneer de Franse troepen het in beslag genomen hebben. En het is eigenlijk wel grappig dat op het moment toen het terugkwam, was het eigenlijk bestemd voor de kathedraal. Maar op het laatste moment is beslist om het om te ruilen tegen de kruisoprichting van Rubens. Dus als die ruil niet was geweest, dan had dit werk in de kathedraal gehangen en hadden wij hier de kruisoprichting van Rubens gehad. Het werk is een van onze topstukken, dus speelt een belangrijke rol in de collectie. En het is uitzonderlijk in die zin dat het een van de weinige religieuze werken is van voor de Beeldenstorm. Dit werk hoort volgens mij thuis in de Codarts Canon, omdat het getuigt ten eerste van een enorme verbeeldingskracht. Als je kijkt vooral naar die monsters in dat onderste register, dat is een lust voor het oog. En dan komt er nog eens bij dat het echt voortreffelijk is geschilderd. En dan, de geschiedenis dat het werk heeft gekend, die illustreert zo treffelijk die woele
gevoelige 16e eeuw.